houtversnipperaars, stobbenfrezen, heegkiepers, beemsorteergriepers, beemskeren en beemzagen. Dit bedrijf levert ze onhaast de hele wereld en ik on Sierra Leone. In dat land had Ufkes GreenTech ik 2 Nederlanders onder het werk. Maar nou even net. Nee, ik had hier 3 weken vakantie gehad en ik zou weer terug. En nou, mijn baas zei eigenlijk van, doe maar niet. Nee. Ja, je baas zei, maar wat zei je zelf? Ja, aan de ene kant ben ik wel blij dat ik hier ben natuurlijk. Het is gevaarlijk, het is niet een hele leuke ziekte om te hebben. En aan de andere kant, mijn personeel zit er wel. Mensen die voor mij werken, die zijn er nog wel. Wat dat betreft zou ik er wel graag weer heen willen. Dit is het ebola-virus. Een dierlijke ziekte dat geen medicijn verbindt. In Guinea is het virus uitbrutsten, maar intussen binnen er ook in landen als Sierra Leone al dik 1400 mensen onder ziekte verstaan. Een familie van mijn eerste medewerker, daar waren gevallen in de familie. En dan is het laconiek ook direct eraf. Dan is het direct serieus. Ja, gaat je niet in de koude kleren zitten dan? Nee, absoluut niet. Ik heb bij die mensen mogen eten en dat waren leuke mensen. Bedrijfsleider Piet Intema wil het risico net nemen en had zijn 2 medewerkers na haar vakantie net waarom stuurt naar Sierra Leone. Los van het persoonlijke drama van de meesten in Sierra Leone is het ook een flinke domper voor haar bedrijf. Ja, alles loopt bijna stil. We hebben wel lokale jongens die bij ons werken, maar echte kennis die met van die Nederlandse monteurs komen. Nou, die zijn ook gewoon in Nederland, dus het meeste loopt gewoon stil. Er is geen handel, er zijn weinig reparaties. Dus ja, dat gaat hut achteruit aan. Ja, nee, dat is natuurlijk slim, maar hoe hebben we het dan over 1000, 10.000 euro's keer? Wat? Ja, je praat ik over 10.000 in een mannen.